Dit zijn de Ronaldus van Friesland. Dat zei alleen. Schieven we ontdekt. Dus eerst hebben we de warm-up verslagen door Richard. Daarna doen we een verlengde warm-up. Dus dan nemen we Pasen. Dan daarna aanbouwen met de goal. Een positiescultie en dan sluiten we aan met een partij. Het is een onbewoonbaar huis. Zij gaan ze het krijgen, zeg maar. De gemeente zou hem daar maar omklaaien. En langzaam in 26 of zo binnen douches in kwam. De scheidsrechter moest ik altijd of in de ene box douchen of in de andere box douchen. Dat weet ik wel eens even wat moeilijk. Dus het is echt een wenhuis. En het is een monument. Dus dat moest ik net samen verbouwen. En dan moet ik just het net eigenlijk. Dus dat is wel grappig. De teams die vinden het natuurlijk prachtig hier. Nou, het is een unieke locatie en een unieke accommodatie. Nou, het is eigenlijk de mooiste van Friesland, daar komt het op deel. Ja. Perfect voor u. Groter hoeft niet. Het is nu 3 weken klaar. Nou, en we hebben 2 weken geleden hebben we een opening gehad. De Stormvogels bestaat toevallig ik 60 hier. Dus dat we een hele mooie dag hebben hier gehad. Ja, maar dit is maar een liedshokje, hè? Ja, een liedshokje. Ja, wie vroeger wie het net zo groter als dit. Nou, dan zie je het hier morgen en dan weer hier door. Dat weer de ingang. En dan wie het scheidsrechterhokje eigenlijk oorspronkelijk. Dus dat is wie van de scheidsrechter. En nu hebben wij het als kantinefunctie groter maken. Dan kunnen we de meesten hier wat bieden. Nou? Als je uit het einde en dan is hier een wedstrijd, ja, dan kost het publiek ook niks aan. Dan is die altijd met een paraplu's hebben het hokje. En ook is ze onder uw kapping of ze kan binnen zetten. Dus, Luxe. Ja, zeker. Ja. We hebben de boel verbouwd. Machinaal, toen zeiden we, dan kunnen wij ook weer machinaal voetballen. Dus dan kon het opruimen en je steen in shirtjes. En, we weten nog net dat we ons inschrijven voor de competitie, maar we zijn aan het trainen. Zo. Ja, want het is maar een heel iets clubje, toch? Ja, we hebben 50 leden. En ja, dat is heel lieds. Ik ben ook maar lieds warm. We hebben een hele liedse kantine, maar we hebben een voetbalclub. En daar ben we trots op. En we hebben ook samenwerking met Arm. Dat gaat hartstikke mooi. En als de jeugd hier zo mooi voetballen kennen, dat is dan meerwaarde voor de warm. Prachtig. En dit team is dan 34 plus? Ja. Ik ben zelf al over de 50. Ik spoor van me, ik krijg mijn spieren aan. Maar goed, ik weet niet dat het nog wel wat wordt. En deze groep man, wat ben dit voor talent? Nou ja, dit zijn de Ronaldus van Friesland. Dat zei alleen. Schieven we ontdekt. Het is wel vrij ingewikkeld, had ik het Ja, idee. ja, het is ik vreet de jongen eind van de week en dan valt het net zo goed, hè? Als ik ben daar aan het voetballen, hè? Het is, Lekker jongens! Ik denk een beetje camera-stress, denk ik. Dat ben je wel net wend je. Dit is staat het weer. Deze staan wel in de planning. Nou, dat moet al een keer gebeuren. De doesten hebben we trouwens wel erin. Nou, die hebben we nou opnieuw betegeld. En dan ben ik in dezelfde kleuren voor Stormvogels. Ja. en de greentjes, die ben nog... Ja, dit zijn unieke gedienstjes. Ja? Want deze is honger al toen ik voetbalde hier. Dus die ben sowieso 34 jaar oud. Nee. Ja. Maar we hebben net hier om die te vervangen dan. Nou, dat waren we eigenlijk van plan. Alleen nog het punt weer, we konden eigenlijk net goede vitrage ver in plak vinden. En dus hebben we eerst maar zijn we wasken ze weer uit. En we hingen ze eerst maar weer op. Dus misschien hingen ze wel weg 34 jaar, wie weet. Zo samen kunnen. Jongens!